Hoi iedereen en welkom bij jullie Vinyasa Power Yoga Workout. Dus vandaag ga ik het met een voice-over doen. Omdat ik ga gewoon heel erg breathy praten. Heel hard op mijn rug. En ik vind dat jullie dat gewoon niet. Dat wil ik jullie ook gewoon niet aandoen. Dus vandaag is het inderdaad een Power Vinyasa Yoga Workout. Het is echt meer gericht op het sterker worden, vetverbranding. Echt dat pittige, de juicy. Weet wat mensen denken dat yoga juist niet is. Dus daar gaan we vandaag aan werken. Ik zou zeggen, geniet ervan. Zorg ervoor dat je een glas water bij je hebt. Zodat je tussendoor misschien eventjes ook wat kan drinken. Als je een pauze nodig hebt, neem hem gewoon. Zorg ervoor dat je naar jezelf luistert. Ten alle tijden. Ik zou zeggen, rol je mat lekker uit. Pak een glaasje water of een hele fles water erbij. En laten we lekker gaan starten. Oké, we starten achteraan de mat. Dus zorg ervoor dat je comfortabel komt zitten. Als je eenmaal je positie gevonden hebt, adem dan een keertje diep in en uit. Herhaal dat nog een keer. Adem diep in en uit. En begin met je aandacht te brengen naar hoe je zit. Voel het gewicht van je voeten dat in de mat duwt. Je zitbotten die zwaar worden. Je rug is recht en je kruin reik je naar het plafond toe. Keer dan met je aandacht meer naar binnen en focus je op hoe je ademt. Voel de lucht die naar binnen stroomt en weer naar buiten. Observeer of je ademhaling kort is of lang, oppervlakkig of diep. Begin dan rustig met je ademhaling gelijkmatig te maken. 4 tellen in, 4 tellen uit. Adem in, armen omhoog. Adem uit, handen voor je hart. Adem in, armen omhoog. Adem uit, handen voor je hart, breng gelijk je kin naar je borst toe. Adem in, armen omhoog. Adem uit, handen voor je hart, kin richting je borst. Hou je kin bij je borst en dan begin je met de linkeroor naar de linkerschouder te brengen. Via je borst met je kin naar beneden, rechteroor, rechterschouder. En zo ga je heen en weer, van links naar rechts. Kom terug naar het midden, adem in, armen omhoog, adem uit. Plaats dan de linkerhand op de mat, de rechterarm komt over je oor. Adem in, beide armen omhoog, adem uit, nu naar rechts. Adem in, armen omhoog, adem uit naar links. Adem in, armen omhoog, adem uit naar rechts. Adem in, breng beide armen terug omhoog. Blijf even hier. Adem uit, schouders laag. Adem in, reik je handen hoog. Adem uit, breng dan je handen op schouderhoogte. Adem hier een keertje in. Op de uitademing denk er dan goed aan dat je de schouders weg van je oren hebt naar beneden geduwd. Dan twist je naar de rechterkant toe. Adem in, terug naar het midden. Adem uit, twist naar links. Hou je handen op schouderhoogte. Adem in, terug naar het midden. Adem uit, twist. Voel dat het je midden is dat werkt. Terug naar het midden toe. Adem uit, twist. Adem in, terug naar het midden toe. Adem uit, breng je handen voor je hart. En focus hier op je banda's. Dus activeer die bekkenbodemspier. Die duw je in en omhoog. Je navel duw je ook in en omhoog. En plaats je handen even net onder je borst. Voel op de inademing hoe je ribben uit elkaar gaan. En op de uitademing hoe de ribben weer naar elkaar toe komen. De Samavriti, gelijkmatige ademhaling, die vindt zich in de flanken plaats.
Adem in, breng je armen omhoog. En adem uit, rol over je knieën of breng je knieën naar de zijkant toe en dan komen we naar een tafelhouding. Plaats eerst je handen goed onder je schouders, je knieën onder je heupen. In, maak je rug hol. En adem uit, maak je rug bol. Adem in, maak je rug hol, kijk omhoog. Adem uit, schouderbladen duw je van elkaar af, kantel je bekken, rug bol. Adem in, maak je rug hol. Adem uit, maak nog één keer je rug bol. Adem in, kom terug naar een neutrale tafelhouding. Plaats je handen een heel klein beetje verder naar voren. Breng je gewicht naar voren toe. Heupen, knieën en schouders zijn in één lijn. En laat jezelf zakken naar een lage plank. Adem in, duw jezelf omhoog. Mini push-ups. Adem uit. Ellebogen dicht tegen het lichaam. Laat jezelf zakken. Adem in omhoog. Navel in. Adem uit. Laat jezelf zakken. Adem in omhoog. Adem uit, breng je heupen naar achteren, knieën wijd, grote tenen tegen elkaar aan, child's pose. Adem hier een keer in en uit. Adem in, rol jezelf terug naar een tafelhouding, krul je tenen eronder en breng je heupen omhoog, down dog. Dan kan je beginnen met het ene been strekken en dan de andere been om de achterkant van je benen goed op te warmen. Zorg ervoor dat je de heupen richting het plafond houdt en je banda's actief, schouders weg van je oren. Adem in, kijk naar voren en dan komen we naar een hoge plank. Dan doen we een lage plank en op de inademing, eventueel met de knieën weer op de mat, duw je weer jezelf omhoog. Adem uit, lage plank, adem in, hoge plank, adem uit, lage plank. Adem in, hoge plank en down dog. Neem hier de tijd om je ademhaling weer te voelen, de samavriti. In te tunen met je banda's. Eventueel breng je de hielen omhoog en naar beneden toe. Dan adem je in, kijk je naar de voorkant van de mat. Adem uit, stap of spring helemaal naar voren toe. Adem in voor de helft omhoog. Adem uit, vooroverbuiging. Adem in, breng je armen omhoog en adem uit, handen voor je hart. Voel je banda's actief, voel je knieschijven en je bovenbenen. Adem in, gaan we over naar de zonnegroeten. Armen omhoog, adem uit, voorwaartse buiging. Adem in, voor de helft omhoog, rechte rug. Adem uit, handen op de mat, stap of spring, hoge plank, lage plank of helemaal naar de mat. Adem in, mini cobra of up dog. Adem uit, down dog. Blijf hier zo eventjes. Voel je knieschijven en je bovenbenen actief. Zitpotten duw je richting het plafond toe. Banda's zijn ook actief. Onderste ribben duw je naar elkaar toe. Adem in, kijk naar voren, buig door je knieën. Adem uit, stap of spring naar voren toe. Adem in, voor de helft omhoog. Adem uit, handen terug op de mat. En adem in, armen omhoog. Adem uit, handen voor je hart. Doen we nog een keer. Adem in, armen omhoog. Adem uit, naar voren. Adem in, voor de helft omhoog. Rechte rug. Adem uit, handen op de mat. Stap of spring weer naar een hoge plank. Lage plank of helemaal naar de mat. Adem in, up dog of mini cobra. Adem uit, down dog. Breng dan de hielen van de mat en adem uit. Laat ze weer zakken. Adem in, hielen omhoog. Adem uit, zak. Adem in, hielen omhoog. Adem uit, zak. Adem in omhoog, buig door je knieën, kijk naar voren. En adem uit, spring naar de voorkant van de mat. Adem in voor de helft omhoog. Adem uit, naar voren. Adem in, breng beide armen omhoog. Adem uit, handen voor je hart. Gaan we over naar zonnegroet B. Adem in, buig door je knieën, breng je armen omhoog. Adem uit naar voren. Adem in, voor de helft omhoog, rechte rug. Adem uit, handen op de mat, stap naar een hoge plank, spring.
lage plank of helemaal naar de mat. Adem in, up dog. Adem uit, down dog. Adem in, stap dan je rechtervoet tussen je handen. Adem uit, plaats de linkerknie op de mat. Adem in, armen omhoog, banda's hou je actief. Adem uit, handen terug op de mat. Stap weer naar een hoge plank. Chaturanga, dus lage plank. Adem in, up dog. En adem uit, down dog. Adem in, stap nu de linkervoet tussen je handen. Adem uit, rechterknie op de mat. Adem in, arm omhoog, reik je handen hoog. Adem uit, handen op de mat. Stap naar hoge plank. Lage plank of helemaal naar de mat toe. Adem in, mini cobra of up dog. Adem uit, down dog. En dan blijven we hier voor een paar ademhalingen. Adem in, kijk naar voren, buig door je knieën. Adem uit, spring naar voren toe. Adem in, voor de helft omhoog. Adem uit, voorwaartse buiging. Adem in, buig door je knieën, breng je armen omhoog, stoel. Adem uit, handen voor je hart, strek je benen. Adem in, buig door je knieën, armen omhoog. Adem uit, naar voren. Adem in, voor de helft omhoog. Adem uit, handen op de mat, stap naar een hoge plank. Lage plank of helemaal naar de mat. Adem in, up dog of mini cobra. Adem uit, down dog. Adem in, breng dan nu de rechterbeen eerst omhoog. Adem uit, knie naar je borst en plaats voet tussen je handen. Adem in, achterste voet stevig in de mat. Breng je armen omhoog, krijg er één. Adem uit, handen terug op de mat. Stap naar een hoge plank, lage plank of helemaal naar de mat. Adem in, up dog. Adem uit, down dog. Adem in, breng de linkerbeen omhoog. Adem uit, knie naar je borst, plaats de voet tussen je handen. Adem in, achterste voet in de mat, breng je armen omhoog. En adem uit, plaats je handen weer terug op de mat. Hoge plank, lage plank, adem in, up dog. Adem uit, down dog. Hoe je zitbotten die je richting het plafond duwt. Je banda's die actief zijn. En schouders weg van je oren. Adem in, buig door je knieën, kijk naar voren. Adem uit, spring naar voren toe. Adem in, voor de helft omhoog. Adem uit, naar voren. Adem in, buig door je knieën, breng je armen omhoog voor je stoel. Adem uit, strek je benen, hou je armen omhoog en begin cirkels te maken met je handen. En dan breng je de armen even naar beneden toe, hou die cirkels gaande. Adem in, breng de armen terug omhoog. Hier warmen we de polsen ook even goed op, maak ze ook wat los. Breng dan nog een keer de armen naar beneden toe. Oef, ik voel mijn schouders hier. Oeh. Adem in, breng de armen weer omhoog. Blijf die cirkels gaande houden. En adem uit, voorwaartse buiging. Adem in, voor de helft omhoog. Adem uit, plaats de handen op de mat. Stap of spring naar een hoge plank. Lage plank, adem in, up dog. Blijf hier, rol je schouders naar achteren. Duw je borstgebied door je armen heen. Je navel duw je in, knieën en bovenbenen zijn van de mat af. Adem uit, down dog. Adem in, komen we terug naar een hoge plank. Laat je heupen zakken, lift het borstgebied. Adem uit, down dog. Adem in, soort van up dog, maar dan met de tenen er nog onder. En adem uit, down dog. Adem in, breng dan de rechterbeen omhoog. Adem uit, lage plank. Plaats dan de voet terug op de mat. Adem in, up dog.
En adem uit, down dog. Dat doen we ook nog even aan de linkerkant. Adem in, linkerbeen omhoog. Adem uit, verplaats je gewicht naar voren toe. Lage plank. Adem in, up dog. Adem uit, down dog. Adem in, breng je rechterbeen omhoog. Adem uit, plaats je voet tussen je handen. Je blijft met de achterste voet op de tenen. Adem in, armen omhoog. Adem uit, banda's actief, schouders laag. En dan buig je door de achterste knie op de uitademing. Adem in, strek, adem uit, buig. Adem in, strek, adem uit, buig en strek. Buig en strek, buig en strek. Hou je achterste been gestrekt, breng je armen via de zijkant naar beneden. En adem in, armen weer omhoog. Adem uit, plaats je gewicht naar voren toe. Adem in, armen omhoog. Adem uit. En in. Adem uit. Adem in. Adem uit. Gewicht naar voren toe. Adem in. Armen terug omhoog. Blijf hier. Open je heupen naar de zijkant toe. En krijg er twee. Achterste rand van je voet doe je goed in de mat. Dan op de inademing kom je met je voorste voet op je tenen. Breng dan ook je voorste arm omhoog. Laat je achterste hand op je achterste been rusten. Adem in, krijg er twee. Adem uit, plaats je elleboog op je bovenbeen. Breng dan de arm over je hoofd voor je pijl. Focus op je ademhaling. Adem in, terug naar krijg er twee. Adem uit. Blijf lachen. Adem in, strek je voorste been. Plaats de hiel terug op de mat. Rijk met je hand naar voren toe. En plaats dan de hand aan de binnenkant van de been. En de linkerarm komt omhoog. Hou je banda's hier goed actief. Adem in, kom we terug omhoog. Buig weer door je voorste knie. Adem uit, molenwiek jezelf terug naar een hoge plank en down dog. Loop het even uit met je voeten. Adem in, breng dan de linkerbeen omhoog. Adem uit, plaats de voet tussen je handen. Blijf met je achterste voet op de tenen. Adem in, armen omhoog. Adem uit, buig door je knie en adem in, strek. Buig en strek. Buig, strek. Buig en strek. Buig, strek. Blijf hier. Adem uit, armen via de zijkant naar beneden. Gewicht naar voren toe. Adem in, armen omhoog. Adem uit. En armen omhoog. Adem uit, gewicht naar voren toe. Adem in, armen omhoog. Adem uit. Adem in, armen omhoog. Adem uit en in. Blijf hier. Open je heupen naar de zijkant toe. Krijg er twee. Handen op schouderhoogte. Adem in. Kom dan met je linkervoet op je tenen. Rijk je linkerarm omhoog. Peaceful warrior. Adem uit. Adem in. Kom we terug naar een krijger twee. En adem uit. Plaats dan je elleboog op je bovenbeen. En de rechterarm komt over je hoofd. Voor de pijl. Adem in, krijg er twee, blijf hier. Adem uit, schouders laag. Adem in, plaats dan rustig je hiel terug op de mat. Strek je voorste been. Rijk naar voren toe, adem uit. Plaats je hand aan de binnenkant van de been. De rechterarm komt over je hoofd voor je driehoekshouding. Adem in. Komen we terug omhoog. Adem uit. Molenwiek jezelf dan terug naar een down dog. Adem in. Duw je zitbotten richting het plafond. Je handen in de mat. Adem uit. Adem nog een keer in. Op de uitademing maak je rug bol en rol je naar een hoge plank. Adem in. Maak je rug bol. Terug naar een down dog. Cobra rolls. Adem uit. Hoge plank en adem in. Maak je rugbol down dog. Adem uit, rugbol, hoge plank. Dan plaats je de wreven van de voeten in de mat. Laat je heupen zakken. Rol je schouders naar achteren. Up dog. Duw je borst door je arm heen. Op de uitademing breng je de heupen weer terug omhoog naar je down dog. Adem in, breng de rechterbeen omhoog. Adem uit, knie naar je borst.
Adem in, breng al je gewicht in je rechterarm. Breng dan de linkerarm omhoog voor een side plank met de rechterknie nog omhoog. Adem uit, plaats je linkerhand terug op de mat, verplaats je gewicht naar de linkerkant toe en adem in, side plank aan de linkerkant. Eventueel strek je de rechterbeen. Dat is een optie, het hoeft niet overigens. Adem uit, plaats dan je hand terug op de mat en stap je voet door je handen heen. Adem in, armen omhoog, krijger 1. Adem uit, plaats je handen terug op de mat, stap naar een hoge plank en hou de rechterbeen van de mat af, lage plank. Adem in, up dog, adem uit, down dog. Adem in, breng de linkerbeen omhoog. Adem uit, knie naar je borst toe, verplaats je gewicht helemaal naar de linkerkant toe, breng de rechterarm omhoog, adem in. Adem uit, plaats dan je hand terug op de mat, verplaats je gewicht naar de rechterkant toe, adem in, side plank aan de rechterkant, eventueel strek je je bovenste been. Adem hier nog een keertje in en adem uit, plaats dan de hand terug op de mat, plaats je voet tussen je handen, adem in, armen omhoog, krijger 1. Adem uit. Laat je handen terug op de mat en stap naar een hoge plank. Hou de been omhoog, lage plank. Adem in, up dog. Adem uit, down dog. Adem hier een keertje diep in en zucht het uit. Eventueel schud je hoofd van links naar rechts, ja en nee. Dan adem je in, kijk je naar voren, buig door je knieën. Adem uit, spring naar voren toe met je voeten wijd. En dan kom je dus met je voet aan de buitenkant van je handen. Naar een malasana. We doen hem nog een keertje. Dus kom even terug naar je down dog. Adem in, kijk naar voren, buig door je knieën. Adem uit, spring naar voren toe. Met de voeten dus aan de buitenkant van je handen. Wat je kan doen als je hielen de mat niet raken, is dus je mat oprollen en uiteindelijk je hielen op de mat laten rusten. Plaats je handen voor je hart, duw je ellebogen in je knieën, lift een klein beetje in het borstgebied voor je malasana. Laat je energie even dalen, kom even bij in deze houding. En dan kan je handen achter je plaatsen, laat je zitbotten zakken en strek je benen. Kom maar lekker zitten. Buig je linkerbeen. Het is alsof je naar een kleermaker zit komt en dan breng je de rechter enkel over je linkerknie. En probeer de knieën laag te houden. Adem in, armen omhoog, adem uit. Breng dan de rechter elleboog onder de linker. Hou hier je schouders laag. Doe je elleboog een heel klein beetje hoger. Eagle arms. Begin met je ademhaling ook ietsjes te verdiepen. Adem in, breng dan je armen omhoog. Adem uit, terug naar beneden toe. Kruis je benen en dan nu is het de linker enkel die je over de rechterknie brengt. Buig beide knieën. Adem in, armen omhoog. Adem uit. Dit keer is het links onder de rechter elleboog. Eagle arms. Schouders laag houden. Duw je kin ietsjes in, kruin richting het plafond en focus op je ademhaling. Adem in, breng weer beide armen omhoog. Adem uit naar beneden. Strek dan ook je benen, komen naar een spreidzit. Flex je voeten, adem in. Breng dan de linkerarm omhoog, rechterarm naar beneden toe. Je kan ook je hand op de mat plaatsen bij je knie. Zorg ervoor dat je één rechte lijn hebt van je heup tot aan de puntjes van je linkerhand. Kijk naar beneden. Adem in, reik je hand van je af. Adem uit. Adem nog één keertje in. Adem uit. Via de voorkant wissel je van kant. Adem in. Rechterarm over je hoofd. Linkerhand of onderarm op de mat. Op de inademing maak je lengte. Op de uitademing voel je dat je heupen goed in de mat duwen en ontspan je de schouders.
Adem uit, wissel van kant. En op de inademing kijk je omhoog. Adem uit, wissel van kant. Adem in, kijk omhoog. Adem uit, wissel van kant. Kijk omhoog, adem in. Adem uit, wissel. Adem in. En dan komen we terug naar het midden toe. Pak je knieholtes vast en breng je voeten terug naar elkaar toe. Kleermaker zit. En hier loop je de handen van je af. Hou een rechte rug. Adem in, breng de linkerarm omhoog. En plaats je hand over je hoofd heen aan de rechteroor. En breng dan de linkeroor naar de linkerschouder. Adem in, breng dan nu de rechterhand over de linkeroor en rechteroor, rechterschouder. Adem in, breng beide armen terug omhoog. En adem uit, verbind je handen. Achter je hoofd breng je kin richting je borst en laat je ellebogen ook rustig zakken naar beneden toe. Ontspan je schouders. Voel de stretch aan de achterkant van je nek en je bovenrug. Adem in. Kom terug. En dan mogen jullie lekker op jullie rug komen liggen. Dan mag je je benen strekken. Adem hier een keer diep in. En zucht het uit. En geniet van dit moment voor jezelf. Een heerlijke, welverdiende savasana. Voel je voeten lichtjes naar buiten vallen. Voel hoe je hielen contact maken met de mat. Je kuiten worden zwaar. Je knieën en bovenbenen zijn ontspannen. Je voelt je heupen die breed uit op de mat liggen. En de energie van de banda's die rustig minder wordt. Voel je schouders zwaar worden. Je armen langs je zij met de palmen naar het plafond toe. Je voelt dat je vingers gekruld zijn. Misschien voel je zelfs nog wat warmte in de palm van je hand. Breng dan je aandacht terug naar je schouders. Voel de verbinding tussen je nek en je schouders ontspannen. Voel je kaken los van elkaar en de spieren in je gezicht ook ontspannen. Begin dan met bewegingen te maken in je tenen en in je vingers. En maak de beweging steeds een beetje groter. Totdat je zover bent dat je naar je rechterzij toe kan komen rollen. En terug naar zittende houding komt. Adem in. Breng je armen omhoog. En adem uit, breng je handen voor je hart. Nog een laatste keer je kin richting je borst. Namaste. Dank jullie wel dat jullie vandaag meegedaan hebben. Ik ben heel erg benieuwd om te horen wat jullie ervan vonden. Dus laat me dat ook vooral weten door een likeje te geven. Of een opmerking in de commentbox achter te laten. Heel erg bedankt. En tot snel weer. Doei. Kusjes.